Nou, we zeggen eigenlijk elke keer dat je met name aan het begin van het seizoen wel een aantal diefstallen uit boordjes plak vinden. Er is een telefoon of een kratje bier of iets anders van een boord afstellen wordt. En eigenlijk hebben we dit hier zijn dat we aan de voorkant willen proberen om de bezoekers die maar de boord komen even bewust te maken van dat hetzelfde geldt als maar de auto ergens binnen. Dat de boord op slot moet en het spul uit zicht zodra het de boord verlitten. Het is het best. Dus je moet echt alles uitsluiten. Want hoe haal je hem dat altijd? Ja, we laten meestal de tent hier en een kajuut die doen we wel op slot. Maar ja, in de tent lijkt toch net zo vol. Maar ja, nou we dit weten, dan moet je misschien die tent ook wel tegen aan. Maar ja, maar dat is zo mut. Ja, ik kan een beetje cynisch zijn, maar in Nederland moet je altijd oppassen dus voor je spullen. Dat er niet ingebroken wordt. Fietsen dus, die moet je met 3 kettingen vastleggen. En ja, op een boot moet je ook altijd oppassen. Ik heb trouwens wel wat voorzieningen aangebracht hier om te zorgen dus dat er niet ingebroken kan worden. Maar ja, het is nooit afdoende. Als mensen dus wat willen, dan gaan ze dat proberen.